Zo, dit ben dikke moorden, wel een meter. Als je een huis bouwt met zulke dikke moorden, dan mat er wat aan de grond wezen. Nou, en dat is zeker zo. Aan het eind van de middeleeuwen, zo om 1400 hinnen, wie het bot onrustig in Friesland. Friesland wie vrij worden van oerheersers. Vrij, ja. Maar toch weer er oeral roesje. Net één wie in die tijd meer de baas in Friesland. Er wie er al lang geen koning meer of een graaf, een greve die het voortzissen hier. En zo kwam het dat de Friezen mekaar bevochten. Hutje en hut kon dat vaak. Er waren in Friesland voorname meesken die ze haatlingen neemden. Edelen, kast ik zeggen. En die ruzies die begonnen vaak onder die adellijke meesken. Maar al heel gauw bemoeide elke nier met mij. Liet ze oorlogjes waarden eruit vochten. Als hij dan verdedigd woest, dan koest met best een grauwe stenen toer bouwen. Dus hier is dan nog wel aardig veilig. Dikke moorden, lietse rutjes. En die ingang die zit daar goed heeg. Als het dan gevaarlijk waard, dan koest de trap omheeg helje. En om een steens, daar roemt vaak een brede graft. Soms wel 2. Een steen stier vaak op een terpke, want er weer nog een orenvij aan. Het wetter. Er lijnen nog geen dieken om Friesland en dus winnen er vaak oerstremings. Zoals de Sint-Elisabethvloed in november 1421. Daar kwam een prottemeesken bij om. Vroeger zit dit Ruten nog net in. Toen rond ontjeer onta een ierden wal en dan zie je het nog veiliger. Kist het op deze oude foto nog zien. Wat nou glas is, bij die roene bogen, die vroeger stien. Het wie een oorsletten kelder. In zo'n kelder, daar kon de vijand vanzelf net samen komen. Of hem in brand steken. Nee, in zo'n kelder, daar zitten die steensbewoners heel lang veilig. Er had een tijd west dat er maar 1 stenen huis stie in het dorp. En dat wie dan ik dan niet eens een huis, maar een tjerke. Alle orenhuizen waren van hout, met rijten tekken of een dak van strieën. Maar later bouwden ze dus van dit soort grutte, hege huizen van stien. Steensen nemen ze dat. Steens, dat betekent eens stienhuis. Stienhuis. Overal in Friesland stien van die steensen. Steensen stien net altijd in het dorp. Ook in Ljouwert winnen ze. Kerst het aan deze tinkstien in de Grutte Tjerkenstraat waarom vinden. In 1171 gaat de steens hier stien. Let er aanbrutsen, in zijn oorlogje tink. En er had nog een west. Roenom in Friesland waren zulke stenen huizen bouwd. Er is maar 1 oerbleun. Deze. De skiersteens in Veenwouden. Het is een vreemde naam, skiersteens. Want skier, dat is grijs, grauw. Maar is hij skier? Hij is meer reed. Skier het verste meidje met de monniken, de monsen die hier in de buurt wennen ha.
wie een boerenfeind hier in het land ontgraven. En in een stiette zijn scheppen op wat huts. Het wie een grauwe stien. Hij heeft een trok graven. En doe zeker dat het net een losse stien wie, maar dat die stien bij een soort van vlier hebben. Hij had zijn boer erbij hellen en met zijn beiden met zijn vierde graven ging. En toen vonden ze onder die vlier een houten kistje. Het was al zo oud dat het haast uit elkaar voel. En wat zit erin? Munten. Gouden, zilveren. Ze groeven verder. En een eindje verderop kwamen er liekkisten bleek te lezen. Er moest een kerkhof west hebben. De boer en zijn feind die hadden toen maar geleerde mensen bijhellen die een soort van dit soort opgravingen wisten. En die hadden uitgevonden dat de deden rond 50 hinnen stonden wien aan de pest. Het wien de monsen van het klooster dat je stien had. Het klooster Klaarkamp. Wij wenden in het klooster Klaarkamp, net 4 van Dokkum. Het wie een heel groot klooster. En soms wenden wij er wel met meer dan 600 mensen. Wij wien in 1163 uit Duitsland waar hierheen kwamen. En de meesten zijn al gauw skiere monsten. Vanwege de grieze pijen die wij droegen. Ja, maar een heel slim wordt neemt ze zich wel Cisterciënzers. Dat we hier vanwege de orde dat wij bejaarden. Dat woordje skier, dat komt echt wat in Skiermoens eeg. Daar hier we een afdeling van uw klooster. Dat nemen wij een uithof. En eeg, dat betekent eiland. Skiermoens eeg, het eiland van de skieren monster. We winnen vaak oren aan het werk. En we moesten niet elke dag zo'n keer bidden. Dan konden we vanzelfs net even waarom naar het klooster toe. Zeker net dat we op Skiermoens eer winnen. Of dat het meer waar wie of winter. Nee, daarom bouwen wij van die uithoven. Maar we gingen er meer. In Janems die een heel iets kerkje. En in Veenwouden de Skierensteens. De Skiersteens. Er oornachten je net al in een monsen als ze 4 van het klooster op het land aan het werk wienen, maar het had ook een vlechtplak voor die haatlingen west. Vaak wie een haatling net alleen nog maar steensheer, maar ik boer. Herenboer. Hij hield land en de pleetsen en boeren die dienen het werk voor hem en zo was de haatling riek. En hij ging soort te sissen, te meesten dat woorder. Maar als zijn boorman haatling ik riek waard en een soort te sissen hier, dan kon het wel wezen dat ze het oer iets net eens waren en dan zit er maar één ding op, het uitvjochtje. Dan zit je wel aardig veilig, want trots een smel god kon ze op de vijand zitten en ze kon daar net makkelijk rijden. Onder wie de kelder. Dit is de eerste verdieping, maar we kunnen nog heger. Het waren roege tijden. En ach, die haatlingen die hielden ik samen ruzie. Ze mochten graag feest vieren. Rot eten, lekker drinken, net te min vanzelfs. En vaak eindigde het feest dan al in een ruzie. Het ging om eer.
De macht, het loon. En een jochter die wie er net. Dat wie de edele zels, voener. De dijs na het feest rapen zijn volk bij elkaar. En dat legerke dat ging dan op de vijanden aan. En bij dat gevocht voelde ik werd deerden en die moesten dan weer wreekt worden. Nou, zag ik ook op mijn tro. Steensje in steens. Dwarpje in dwarp, steedje in steed. Streek in streek. Ja, streek in streek. En net alleen hier in Veenwouden, overal in Friesland. Maar Friesland zeggen doen nog net uit als nou. Het wie verdeeld in 2 patten. Verdeeld door een zee. De Middelzee. En het ene pad je de Westergoor en het andere je de Eerstergoor. Het padde in 1496. Doeke, 12 jaar, wie de zoon van Sibetades. Met zijn ouders en het zeerstvolk wende hij op een steens in Pijen, noordelijk van Balzert. Soms je de Doekes in Heid praten over Tjerk Walta, die de steens in Tjerkwartier, zuidelijk van Balzert. Die Walta hak het net op steen, zei hij dan. Als het de kans krijgt, pikt er uw laan in. En dan, Heid, vreeg Doeke. Dan is het oorlog, zei zijn Heid. Net lang daarna rond Doeke met zijn maat in het veld. Ze zitten met pilk en bogen achter de eind. Toen Doeke in de onderwal omregen, skijt er een eind uit de rijden bij. Maar Doeke kon de pilk ze gauw net de lucht in krijgen. Suffert, scholden zijn maten. Dit heet in kaaswest. Doeke boete voor en zei, wij hebben dags nog wat te eten. Nieuwsgierig kwamen zijn maten dichterbij. Even later slobberde elke een eenheid op en de rest kwam in de boezem. In één raap een van de jongens. Zo, daar komt vreemd volk aan. Doeke draaide het gezicht en de wijzende vinger de kant van Balzert op. Een klieber mooie kwam hut opzetten. Doeke zei dat ze wapens bij haar hingen. Soldaten, fluisterde er. Zijn het begon hutter te klopjen. Wie er bang? Of kan het van de spanning? Ik mat naar de steens, zei er. Hij begon te draven. Onder het rennen roffelden de namen van Tjerk Walta hem door de holle. Himjend kwam er bij de steens aan. Met een klap sloeg de zwieren door achter hem dicht. Als er bij de treppen opdraafde, roomde Jere hem uit de box. Toen Doeke zijn watskip verteld hier, wie de hele steen zijn opspoor. Sibetades, de familie en het zeersvolk draafden van onderen naar boven en weer waarom. Sibetades zelfs sleepte een groot geweer naar een zierkot in de dikke morren. En Doeke sjouwde de zwiegere koels achterom. Want de stikkende einaai in zijn boezem dacht er net meer. De oorvieder zette de handen aan de moelen en roep: Heer Walta is het dat Sibetades is steeds oejouwt. Toen het stil bleef, roep er het nog eens, maar nou volle loeder. Sibetades hier ondertussen het geweer laden. Wij zullen hem een lood antwoord waarom Jan, zei het zijn Doeke. Hij helle de trekker oer en een daverend schot klonk door de bar. Een van de soldaten van Tjerk Walta joeg een gelp en voelde op de grond. De oren soldaten skrillen even waarom, maar kan we door mijn mannenmacht opzetten. Dagelijk rijnt het skin van de steens. En Doeke ziet nog boppen op het toer en smeert de ene naar de orenstenen onder. Een protte mooie van Tjerk Walta rekken verwonnen. En aan het eind van de dij masten ze haar waarom boeken. Die nacht wie het rustig. Maar betiert in de maan, het 200 zuster, klonken er hammerslagen. Dat hier ze een peeroren terug. En toen schouwde er stadig een heeg houten hoes naar de steens. Dit liek het net best, zei Sibetades. Ze gaan een kot maken. Doeke hong 4 naar voren om dat vreemde ding te zien. Zitten er soldaten in? Vreegde er. Op datzelfde stuit skampte er wat bij zijn rug ter jerm los.
Hij zegt dat zijn mouwen op dat plak reed waren. Ze hadden uit de kot wij besketten, zei zijn heid. Dan was men naar onderen gaan. Dat nooit, raperlilt. Hij pakte de grauwste steen die er wie en liet die op het dak van de kot vallen. Maar de steen die rollen erover. En de soldaten in de kot, die konden haar werk dan. Doeke zegt dat het redenplak op zijn mouwen grutter en grutter was. Hij viel in hoe langer hoe slapper worden en was er misselijk van. Hoort naar onderen, zei zijn heid. Kroep maar in het bed, stee. Doeke moest hem vasthouden toen hij bij de treppendel stoffelde. Stadig liet hij de deur van de kamer eten. Een scherpe reuk sloeg hem in het gezicht. Tot de reuk heen zag er vuur en het venster daarachter het wie brutsen. In één heder alles terug. De soldaten heen uit de kotwei het venster stikkenslijn en vuur op de strierzak in zijn bedstee vallen. Doeke draaide hem om en raasde: Bron! Een uur later liet Sjerk Walta de nieuwe baas van de steens in Pijem. Als het in die tijd in het klooster giest, dan wist ik dat de zwierlem haar zoest. Bidden, ja. Jongen, werkje. En vierdes zwijgen. Klooster beschut aan ik, als slet een plak. S'nachts, om 12 uur sloeg de klok van ons klooster. Dan moesten wij van bed al. We roemen maar kersten de treppendrel. Zonder dat wij eten hien of zonder dat wij ons wasken hien, begon de eerste dienst. De nachtwaken heet dat. Bidden. En jongen. En zo galmen uw jongen urenlang door de stienkade met kersen verluchte tjerken. Maar wij werken ook boeten het klooster. Daarom vingen woorden heen wie een protte veen. En van dat veen maken wij turf. Turf wie door een belangrijke brandstof. Dat wie nou geen gas of kool. En wij moesten een glibje vanzelfs. We gingen een vee. We visken een protten. We leiden tuin bij het klooster aan. En daar kweken wij kroedens en ziektes. En in die kloostertuin wie het altijd rustig. En we verbouwden producten op een vruchtbare klooi. Maar soms wie het zo wierd, dan stroept het laan heel onder. En daarom hebben wij de eerste dieken aanlijn. Sletten en greppels groeven en sluizen bouwd. Hier had dat klooster Klaarkamp ergens stien. Maar er is niks meer van hoor. Alleen nog deze stien, die dat er nog aan denken. Wie is wat die tekst betjut? Ik mogen verteren als ik maar nuttig ben. Dat is eens, nou ja, ik krijg als een keers. Hij brandt op, hij verdwijnt, maar hij houdt wel jocht. Nou, zo woonden de skiere monsen van het klooster Klaarkamp ik helpen. En dan ging het net om haarzelfs. Het begon mooi, maar het einde goors. Ja, het wie een roege tijd. Net alleen nog die haartlingen die vochten in elkaar, maar op laatst ook de kleesters. Ze wie een vierste machtig worden, op laatst wie in het zuiver vestings en steensen. En daarom vochten ze maar nog. Maar op het laatst koest al die oorlogvierende partijen in twee groepen verdelen. Aan de ene kant hieß de Skieringers,
dat wie het volk dat bij u jaren. En aan de andere kant de vetkepers. Die namen die kregen ze van een oren kleesterorde, de Norbertijn. En de Norbertijn die houden een soort vee, vooral slachtkei. En die slachtkei die nemen ze ik wel vetweiders. Vetweiders, vetkepers. Dus aan de ene kant de skieringers en aan de andere kant de vetkepers. Skieringers en vetkepers. Skier en vet zijn ze ik wel. De gewone mensen. Wat hebben die nou eens met die strijd te krijgen? Nou, vaak niks zelfs. Maar ja, als er een keer weer een oorlogje wier, dan konden ze er net omheen. En als haar een baas haar nedig hier, konden ze maar opdraven. Vaak wisten ze net niet eens waarom ze vochten. Maar ja, ze hadden nou een keer bij een bepaalde partij, skier of vet. En de andere partij, dat wie dus de vijand. Later, toen die roege tijd in de skiertnis van Friesland voorbij wie, vonden de bewoners van Saint-Steen zijn toer net deftig, net voornaam genoeg. Daarom bouwden ze er prachtige huizen bij. En zo waard Saint-Steens haast een kastieltje, een staten. Staten betekent voornaam huis. En zo kwamen er meer in de provincie.